Het is 1972. Eind januari werden bij een demonstratie in Ierland 13 mensen terug het Britse leger deersketten. De dag zal bekend worden als Bloody Sunday. In Japan worden in Sapporo de Olympische Winterspelen gehouden. Aart Schenk weet 3 keer een gouden medaille te winnen. En de muziek van Deep Purple staat heeg in de hitlisten. Child in Time wordt legendarisch. En dit binnenbeeld nu de simmer van 1972. Een wienhoos treft camping Duinoord op het Ameland. Er vallen 4 deren. Hij kwam daar uit het noordwesten vandaan, vanaf de Noordzee. En heeft dus een spoor getrokken zo over de camping van noordwest naar zuidoost. Dit gebied, daar stonden hoofdzakelijk tenten en tenthuisjes. Er staan nu meest caravans, maar er stonden toen nogal wat tenthuisjes en kampeertenten. En die zijn allemaal weggevaagd. En ik dacht, wat hier nou gebeurt? En het hier zoekketten, waar krijgt ze nou? En toen we die lucht het weer, bam, zwart. Hartstikke zwart. En nou, ik zou zeggen, het is gebeurd hoor. Dit is het eind van de wereld. Het is 6 krokken, we er allebei van. En op hetzelfde moment weet ik me voort. En zei je de telefoon. En ik vloog het bureau in. En dan werd het hier van Duinoord. En die Robelette wou je een dokter waarschuwen, want die ben gewonnen. Evert Calverda is in 1972 hart van de politie op het eiland. Hij is verantwoordelijk voor de coördinatie van de hulpverlening. Nou, dat weet moeilijk, want dat wie op dat moment echt niks. Hè. Alleen wij hadden zelf een dubbelambulance. En we hier in Holm en hier in Nes. En die had mijn vrouw al hier opbellen. Hè. En dan hebben we dus, want we hadden de Duitsers zitten, nou, want deze hulpdienst. En die hadden ook ambulance wijn. En die had dus, zei ik al je bellen, kom al je naar Duinen, dat zien we dan nog wel, maar had ze er maar binnen. Ja, en toen bleek het natuurlijk dus dat er de bos kon gewonnen werden. Nou. En ineens toen voelde je dat de caravan, dat hij dus begon te slingeren. En toen zei ik, hij gaat de lucht in, maar dat voelde je aankomen. Hè? En toen, nou ja, toen ging hij om zijn as draaien en werd de lucht ingezogen. En toen ben ik uit de deur geslingerd. Tjeerd Koiker is de oud-beheerder van de camping. In de simmer van de Wienhoos draait hij nog op proef als beheerder. De beelden van 11 augustus staan nog altijd in zijn geheugen skreun. Er waren heel veel snijwonden. Want er waren natuurlijk scherpe voorwerpen door de lucht ingevlogen die de mensen geraakt hebben. En ook ontzettend veel botbreuken. Een jochie die zat in de kamer, die liep helemaal blauw aan. Die nog mond-op-mond beademing toegepast ook, maar dat was mooi wel te laat. Een rot gezicht, man. Live alone in a paradise that makes me think of two. Love lost such a cost. Give me things that don't get lost. Like a coin that won't get tossed. Rolling home. Heeft u de hele caravan nog niet gevonden? Nee, alleen de vloer. Wat rommeltjes. Waar stond u met de caravan? Daar helemaal vlak bij de duinen. En hier vindt u spullen terug? Ja, en daar bij het hek en daar over de duinen. Verschrikkelijk. Als vertegenwoordiger van het Nederlandse regeer komt Dries van Acht de situatie besjen. Ja, ik heb in de premier overlegd of het niet gewenst zou zijn om dat de regering van zijn belangstelling zou doen blijken. En hij was daar zeer positief over en vond dat dat moest gebeuren. De hulpverlening komt vlot op gang. Met een lofbreigen worden de meeste verwoenen afvierd naar ziekenhuizen in Ljout en Dokkum. Al gauw is duidelijk dat er 4 dierlijke slachtoffers binnen. Als opper van de politie maakte Calverda ook naar de begrafenissen. Eén daarvan wie van een 23-jarige jongen uit Duitsland. Aan de begrafenis moesten we per se maar naar dat kamertje waar de jongen altijd studeerde. En de jongen weer krekkleer. En ja, dan ben je daar. En op een gegeven moment, ja, dan waren dat verhaal. Ja, en de volgende, die voelden allemaal de del, strol. En dat wie goed en verschrikkelijk. Hoe zei de burgemeester, hoe bad het nou? Ik zei, ja, ik grijpen er voor mij. Nou, en uiteindelijk dan waren dat maar een beetje
praten. Maar ja, dan waren dat natuurlijk ook niet wel in Duitsland. Want dan, zo. En dan dat is op zo'n moment net zo goed aan. Ja, we hebben dus die goederen die dus daar gevonden waren, die hebben we dus ongeveer een jaar hebben we die dus daar nog uitgestald. En wat er toen overbleef, dat heb ik in dozen verpakt. En dat heb ik nog een paar jaar dus daar gehouden totdat er nooit iemand meer kwam. En wat nog van waarde was, dat hebben we aan goede doelen geschonken. Maar er waren ook bijvoorbeeld situaties dat de mensen dus midden in de winter eilanders die door het bos liepen te wandelen en daar in het bos nog geld vonden. Maar er werd ook veel gestolen. Iedereen raakte bezittingen kwijt. Wat zeg je? Er werd veel gestolen. Gestolen? Ja. Van elkaar. Ik wil graag even vragen. Stond u op de camping, mevrouw? Ja, ik ben alles kwijt. Praten niet vallend. Ik heb niks. Stond u met een tent? Ja, een grote bungalowtent. Met z'n vier. De eerste die de lucht in gingen waren wij. Tja, daar ben ik het dus net mee eens. Gauw die we slaan een slag in ravage op camping Ameland. Hier is het gewoon net zo. Nee, daar is geen sprake van. Het is het beste wat Jad wezen, maar om te zeggen, oh wat is dat verschrikkelijk, nee. Er wordt een nationale inzamelactie gehouden voor de mensen die troffen binnen door de wienhoos. Heel die samen is net zo slim. Dat is net zo slim. Maar dat duurt jaar. Dat voelt minder. Want dan komen de meesten, een keer afvallen van dit en een keer afvallen van dat. En dan denk ik, hij heeft zoveel goud mooi op vakantie hoor. Ja, en dan blijkt het letter uit het informeren bij collega's die ik daar herkennen. Dan zeg je, inderdaad, je neemt dat niet alles bij. Wat dat betreft ben de meesten wel aardig, ze gaan wel aardig weer omkrijgen de meesten. In de 24 jaar dat Tjeerd Kooiker beheerder wie op Duinoord, had hij 2 keer een wienhoos meemaken. In 1992 is hij krek te let om de gasten op een camping te waskooien. Eén vrouw komt om het leven. Je probeert dat zo goed mogelijk van je af te zetten. En hoe meer de jaren verstrijken, hoe beter dat al wel gaat hoor. Maar vergeten doe je het nooit natuurlijk. De verbindingen waren al voldoende en dat moet op korte termijn verbeterd worden. Wanneer het door mij gepleegde telefoongesprek met de districtscommandant niet tot stand was gekomen, was er zo snelle hulpverlening van de luchtmacht niet verzekerd geweest. Ont Calverda er vast in werk wie, zucht hij oors op een zaken waarom. In het korpsblad van de politie jouwt hij zijn inzichten over wat er verbeteren worden moet. Later binnen er volle meer richtlijnen gekomen bij de politie. En die winter toen, nou, ik kan maar zeggen, de winter had ze het eerst. Dat moest je eigenlijk op het moment ja, moest je zelf beslissen. Eigen inzicht en eigen inzicht moest je handelen. De weerkundigen die zeggen het is een samensmelting van hele warme en hele koude lucht. Daardoor ontstaat zoiets. En je ziet wel eens vaker een slurfje aan de lucht. Maar als die dus dan tot uitbarsting komt, dan is het een echte windhoos. En het is een hele pure toevalligheid dat dat 2 keer toevallig in hetzelfde gebied gebeurt. Het kan dus wel wezen dat het nooit weer gebeurt en het kan ook wel wezen dat het wel weer eens een keer gebeurt. Daar is helemaal niks van te zeggen.